Hoi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Fotogeniek. Het programma waarin ik telkens weer word uitgedaagd voor de tofste fotochallenges. En deze aflevering is de laatste van dit seizoen. We gaan met een knaller eruit en we gaan werken met onder andere dit. Voor de allerlaatste keer dit seizoen een loodje trekken. Ik heb hem. Oeh, dit is een leuke. Hou een fotochallenge. Ja, dat is leuk. Dat is leuk. Ja goed, je kan op 1001 manieren een fotochallenge houden. Ik kan bijvoorbeeld letterlijk een challenge krijgen. Ik kan andere mensen challengen. Ik kan van alles gaan doen. Wat ik sowieso wil doen is Sanne bellen, de visagiste. Dus ik wil heel graag weer iets met make-up doen. En wellicht is het wel een heel erg leuk idee als ik haar iets met make-up laat doen. Waarvan ik van tevoren niet weet wat ze gaat doen. Dus dat is al een challenge op zich. En dan misschien moet ik überhaupt al Sanne de opdracht geven om mij te challengen ter plekke. Dus dat zij op de een of andere manier mij een challenge geeft. En dat ik die ter plekke moet uitvoeren. Ja, dat is vet. Dat gaan we doen. Ja, dit wordt hem. Nou, daar gaan we dan. Ik heb een bak met allemaal spulletjes. En hiermee krijg ik daar dus mijn challenges van Sanne. Ik zal even wat laten zien. Ik heb een panty, water, lampjes, elastiekjes, glitters. Eigenlijk gewoon hele normale dingen die iedereen wel in huis heeft. En ik ben heel erg benieuwd. Ik ga zelf op de foto. En ik krijg steeds een andere make-up look. Dus ik ben echt benieuwd wat we gaan doen. Ik ben echt blanco. En op het moment dat jij me gaat opmaken, Sanne, dan ga ik wat bedenken. Nou, je mag de eerste challenge gaan bedenken. Dan gaan we met elastiekjes beginnen. Oké. Nou, there we go. Ja, dat je gewoon een paar van dit zo hebt. Of misschien een kaartje eromheen. Zodat het niet zo... Ja, ik denk dat ik dat eerder doe een spinnenweb, zeg maar. Ik denk dat ik gewoon een paar van die touwtjes zo doe. Dat je gewoon een beetje... Dat er een heel klein structuurtje in de foto zit. En misschien ook aan de onderkant of aan de zijkant van de foto. Oké, ben je er klaar voor? Nee. Oh, dit is wel... Dit is wel vet, hè? En dit is een lookje 1. Ja. Lookje 1. Mijn ogen lijken heel groot, want ik heb best kleine oogjes, vind ik altijd. Maar ze zijn echt... ze poppen er echt uit. Dat heb je heel goed gedaan. Ik ben nog steeds benieuwd wat het daar gaat worden. Maar ik denk wel aan de make-up ligt in ieder geval niet. Laat me even iets aan mijn tijgerhaar doen. Lion King. Ja, dan echt zo'n pluizenbal. Ja, maar echt mooi. Love it. Thank you. Mijn make-up zit erop en we gaan nu verder met de haren. Dus Sanne heeft mijn haar gestyled en we maken nu een wet look. Ja, dus het gaat allemaal mooi strak naar achter. En ja, ik krijg daar nog een andere challenge en ik heb nog steeds geen idee wat het wordt. Ik heb nog geen idee hoe dit uiteindelijk gaat uitzien. Maar het idee, de gedachte is om deze wet look daar ook bij toe te passen. En ik heb al vaker dit soort looks met mijn haren, dus dat komt wel goed. Nou, breng die zelf maar aan. Let's do this. Tadaa! Nou, dit is mijn look. Wet lookje, make-up en de rest, Sanne, kun je daar wat over vertellen? Ik heb een basislinie als eerste gemaakt. En daarna hebben we een zwarte oogschaduw met een kleine glitter erin toegevoegd, zodat de ogen flink gaan spreken. En dan hebben we ook nepwimpertjes toegevoegd, zodat de ogen groter gaan lijken verder. En daarna hebben we de haren ook allemaal naar achter getrokken, zodat het een wet look gaat worden. En dat de aandacht echt op haar gezicht, zeg maar, ligt. Ik heb dus de challenge met elastiekjes en mijn idee was om elastiekjes te spannen. Ik heb hier de ladder gebruikt, hier komt eigenlijk de camera op en dat ik daar doorheen fotografeer. Dus eigenlijk een soort van waasje creëren aan de boven- en onderkant van je foto. Dus ik heb ook die mooie wet look gekregen en dan doe ik dat zo. En dan zal ik dan hier op een soort van klassieke houding er doorheen staan. En zodat het net even voor een extra iets zorgen. Wat het precies wordt, ik heb geen idee. Maar ook wel mooi. Ja.
heb net gezien, omdat je natuurlijk echt voor portret wil gaan, dat ik het allemaal ietsje meer op elkaar moet zetten. En ik wil het iets spannender. Dus ik heb even een gekruiste lijn gemaakt. Gewoon even voor een iets spannender beeld. Gaan we nog eens even kijken. Ik heb ook de camera iets omhoog gezet. We gaan eens eventjes kijken. Mijn ooghoogte zit nou net daarachter. Laten we die heel eventjes dan iets nog verplaatsen naar onder het oog. En laten we dit dan eventueel iets omhoog zetten. Zo, Sanne, ik heb een keer challenge gedaan. Waar je aan moet denken. Het truitje wordt afgesneden, maar ik kon niet zo ver inzoomen. Dan had ik de grote lens op moeten doen. En dat vind ik niet zo mooi. Hier heb ik nog wat angst in mijn ogen. Die vind ik wel wat hebben. Is dit een beetje hoe je graag de challenge uitgevoerd had willen zien? Of zeg je, Lynn, ik wil dat je nog een keertje probeert? Ja, een blik van voren. Helemaal, dat ik voor midden in de lens kijk. Ja, proberen. Yes. Het is wel zo, het gaat de diepte. Je ziet heel erg dat hij niet weet wat hij moet scherp stellen. Ja. Mijn ogen zijn niet helemaal scherp, dat is wel balen. Wat is dan wel? Niks is scherp. Oké, als we hem zo vasthoudt, dan ga ik, hè. Hou ze vast, hè. Even checken. Is het wat? Ja, hij is wel scherp. Ja. Lijkt wel een beetje van die laserstralen op een festival. Lijkt er wel een beetje op. Het is goed scherp. Met dat glosjes, dat vind ik dat zwart. Ja, dat is mooi, hè? Want als het nu felle kleur dan was dat... Het scherpstelpunt dus goed. En we hebben bewust voor deze gekozen tot ik scherp ben en niet de touwtjes. Want ik wil er eigenlijk de touwtjes heen fotograferen. En leuk is dat het geeft gewoon een soort van gloedjeseffect of zo. Ik vind dat wel heel mooi. Nou Sanne, jij hebt mij de challenge gegeven. Is de challenge geslaagd? Mag ik door naar de volgende? Ik vind hem geslaagd. Oké, wat wordt mijn volgende voorwerp? Ja, is goed. En nu? Moet ik hem zo over mijn hoofd? Ja, Sanne heeft een idee. Wacht even. Moet ik hem dan niet helemaal doortrekken? Ja, maar even. Dan moet ik hem echt aandoen als kledingstuk. Ik kan gewoon ademhalen, dames en heren. Dat is het probleem niet. Oh. Tja, de challenge is te fotograferen met deze netpanty. Nou ja, goed. Sanne leek een ontzettend goed idee om dit met make-up te gebruiken. Het ziet er nou een beetje raar uit. Maar het effect wordt dadelijk echt heel vet. Ik heb even de panty even aangetrokken. Ja, puur zodat ik het ook zeg maar op mijn lijf krijg. Het mag daar mooi doorlopen. En de panty gaan we ook ophangen. Zoals we net ook met die touwtjes, met die stiekjes hebben gedaan. Ga ook iets ermee ophangen. Dus je hebt eigenlijk een dubbele functie van de panty erin. Ja. Ja, is het goed? Ik ga hem af Mag doen die even. af? Oh, chill. Vraag Sanne even om hulp, omdat ik dus echt gewoon volledig ingemake-upt ben en mijn haar zit er net goed. Wat het idee is dat we echt door de panty heen fotograferen. Dus dat je eigenlijk een soort van geraamte krijgt. Net echt iets anders dan wat we net hebben gehad. Dus net hadden we die elastiekjes en had je net wat streepjes extra, wat op licht leek. En zo meteen heb je echt, kun je ook zien, een soort van geraamteachtig waar ik achter sta. En dat loopt dan door in mijn make-up op mijn gezicht. En in mijn gezicht dat loopt weer door op mijn lijf.
Sanne, dat was hem. De allerlaatste aflevering van Fotogeniek seizoen 1. Hoe vond je het? Super. Ja? Ja. Ben je klaar voor het volgende seizoen? Dat wordt een knaller. Dat wordt een knaller. Zullen we nog even eentje maken voor het pepboek? Oké, dan gaan we hè. 3, 2, 1. Fotogeniek. Oh, nice. Oké. Yes. Oké, en voor alle kijkers, bedankt voor het kijken en joejoe! Joejoe.